Zeelen is directeur van Stichting Vluchteling. Ze is net terug uit Athene en luidt de noodklok. De situatie is volgens haar onhoudbaar. Mensen kamperen noodgedwongen met kinderen in parken. Er is kinderprostitutie en een groot gebrek aan medische zorg. Kortom, de vluchtelingen worden compleet aan hun lot overgelaten. Welkom, Tineke Zeelen. In Nederland gaat het de afgelopen weken vooral over het direct naar Nederland halen van Afghanen die na de machtsovername van de Taliban in de problemen zitten in Afghanistan. Ja. Mensen die voor Nederland hebben gewerkt. Maar er zijn Afghanen in Griekenland die al jaren klem zitten. Ja, sterker nog, de helft van alle mensen die nu vastzitten in Griekenland, die zijn afkomstig uit Afghanistan. En er zijn er velen die zitten al jaren te wachten op een procedure waarbij beoordeeld wordt of hun asielaanvraag terecht is, ja of nee. Want u bent net bij deze mensen geweest. Jazeker, u komt net terug uit Athene. Ja. Ja, hoe is het gesteld met hun situatie? U heeft heel veel mensen gesproken, begrijp ik. Nou, wanhopig. Mensen wachten jaren op een procedure. Krijgen dan het uitsluitsel dat, wat voor heel veel Afghanen geldt, dat ze veilig terug zouden kunnen naar Turkije. Echter, Turkije, Erdogan heeft de deur dicht gedaan. Dus mensen kunnen niet terug naar Turkije. Waardoor ze vast komen te zitten in Griekenland. Ze kunnen niet vooruit en ze kunnen niet achteruit. En ze zijn ook niet welkom in Griekenland. En mensen met een verblijfsvergunning, die moeten na een maand de opvangsituatie verlaten en krijgen geen ondersteuning dus meer. Dus vallen ze wal en schip? Vallen ze allebei die groepen tussen wal en schip, ja. Ja, want ik noemde net al een aantal zaken. Mensen die kamperen in een park in het centrum van Athene. Wat heeft u allemaal gezien qua embargo omstandigheden? Wat zouden de mensen hier moeten weten, wat de mensen daar doormaken? Als jij geen dak boven je hoofd hebt en je hebt geen baan, je hebt geen inkomen, je spreekt de taal niet ter plekke en je wordt met je gezin met kleine kinderen buiten het kamp gezet, veel succes. Hoe ga je dat aanpakken? Dus wat je ziet is dat mensen uit armoede zich wenden tot prostitutie. De kinderen laten prostitueren om nog wat geld binnen te krijgen om te kunnen eten. Ik heb baby's vastgehad die hadden kranten en plastic zakken als luier tussen de benen. Mensen die vertelden dat ze 3 keer per dag aardappelen eten omdat ze geen geld hebben voor meer. Die hun kinderen onder de struiken duwen en er dan voor gaan zitten. Dan kunnen die kinderen slapen, want ze kunnen de huur van een onderkomen niet betalen. En als jij geen Grieks spreekt, hoe ga je ooit een baan vinden? En dat geldt alleen voor de mensen met een verblijfsvergunning. Ja. Als jij geen verblijfsvergunning hebt, ben je illegaal. En als je iemand helpt die illegaal is, alhoewel die niet terug kan naar Turkije en ook niet door naar Europa, dan ben je strafbaar. Dan ben je strafbaar. Dat is Tinkerbell, de kunstenares, geloof ik, overkomen, ja, toch? Ja, die is gearresteerd op Lesbos 2 dagen geleden. Ja. Omdat ze water en voedsel uitdeelde aan 23 vluchtelingen die net met een rubberbootje aangekomen waren op het eiland. En dus uren niet gegeten en gedronken hadden. En dan maak je je volgens de Griekse autoriteiten, begreep ik, schuldig aan mensensmokkel. Ja, er kan vele jaren gevangenis op straf opstaan. Ja, ik vind het echt ongehoord, hè, dat je medemenselijkheid, dat je een ander helpt. Het schrikt mensen dat af, natuurlijk. Dat je dat strafbaar maakt. Ja, ja, natuurlijk schrikt het mensen af. We hebben het over Lesbos, waar de Tinkerbell dus is gearresteerd. Ik ben daar zelf geweest, drie of vier jaar geleden. Ja. Kamp Moria ben ik geweest, Kari Tepe. Het was toen al echt verschrikkelijk om te zien. Hè. Ik zag toen al dat er veel te veel mensen zaten voor dat kamp. Weinig ruimte, weinig hygiëne, sanitaire voorzieningen. Dus ik vroeg me af, u luidt nu de noodklok. In welk opzicht is het erger geworden dan wat ik destijds al zag? Op het oog is die situatie op de eilanden veel beter. Hè? Mensen hebben, er zijn nieuwe kampen gebouwd, maar dat zijn zo'n soort detentiecentra geworden. Waarbij hoge hekken om de kampen heen, rollen prikkeldraad. Als je naar binnen wilt, dan moet het met je vingerafdruk, met je iriscan, met je papieren. Dus erin en eruit. Nou kijk, maar hier heb je er een. Dit is die van Samos, is net klaar. Ligt midden in de bergen, ver van het stadje. En de vluchtelingen zelf zeggen ook, iets weg van een gevangenis? Ja, Alcatraz hebben wij het genoemd. De vluchtelingen zelf zeggen, we hebben liever dat we in de smerigheid tussen de ratten in de oude jungle, zoals het kamp genoemd werd, slapen, dan dat we hier als gevangenen in een schoon bed liggen. En ik begrijp dat heel goed. Want waarom is dit dan gedaan door de Grieken?
om zelf te zeggen, dit is op aandringen van de Europese Unie, die na de brand in Moria gezegd hebben nooit meer Moria's. En die geld ter beschikking gesteld hebben om op de eilanden waar de meeste vluchtelingen aankomen, om daar faciliteiten te bouwen die fatsoenlijk zouden zijn. Nou, maar als we het bijvoorbeeld hebben over die vingerafdruk om het kamp op of af te komen. Ja. Waarom is dat, wiens idee was dat? Om die mensen te isoleren eigenlijk? Nee, het is het idee van de Grieken. En ze zeggen daarbij dat je daarmee de mensen veilig houdt. Zowel de mensen in het stadje, dat de vluchtelingen niet meer zo makkelijk door het stadje kunnen lopen en daar onheil aan kunnen richten. Maar ook dat bijvoorbeeld jonge jongens, er zitten vrij veel jonge jongens bij, dat die niet alleenstaande vrouwen kunnen lastigvallen in het kamp. Maar het lijkt mij de omgekeerde wereld om dan iedereen maar op te sluiten. Ja, want het voelt bijna een beetje alsof vluchten voor je leven bestraft wordt. Ja, daar lijkt het verdacht veel op, ja. Ja, de Grieken doen er alles aan. Ten eerste om te voorkomen dat mensen Griekenland binnenkomen met gewelddadige pushbacks, bootjes terugduwen, die de Turkse wateren op, vaak gevaarlijk, hè, dat ze omslaan, mensen verdrinken. En als mensen dan toch Griekenland binnen weten te komen, dat je hen dan het leven zo moeilijk mogelijk maakt. Zodat ze er eigenlijk liever niet willen zijn en uit zichzelf vertrekken. En dat gebeurt. Mensen zijn zo wanhopig. Als jij je kinderen moet prostitueren om iets te eten te krijgen. Ja, dat is verschrikkelijk. Ja, dan grijp je natuurlijk elke kans aan die je kunt vinden om Griekenland te verlaten en door te trekken Europa in. Nou, wat ik net zei, ik ben er dus 3-4 jaar geleden geweest. En dan hoor ik 3 jaar later dit soort verhalen. En dat het eigenlijk in bepaalde opzichten alleen maar erger is geworden. Vraag ik me af, wat zou er nu kunnen gebeuren om dit op te lossen, om hier een einde aan te maken? Het is schandalig dat je sinds 2015, we zijn 6 jaar verder, in rijk, welvarend, goed opgeleid, logistiek, prachtig georganiseerd Europa dit niet georganiseerd krijgt. Maar wat moet er nu gebeuren? Wie is er aan, volstrekte flauwekul. Wie is er aan zet? Europa. Europa is aan zet, samen met de Grieken, want daar zitten de meeste mensen. Zorg voor fatsoenlijke opvang, zorg voor fatsoenlijke procedures. Afghanen, Syriërs kun je niet terugsturen. Nee, we zijn ze nu hierheen aan het halen vanuit Afghanistan met wanhopige evacuatievluchten. Ja. Dan ga je toch niet bedenken dat je ze in Griekenland illegaal verklaart, omdat ze wel terug kunnen naar Turkije. Dat kan niet. Dus zorg dat je de Afghanen bescherming biedt. Dus dat je ze een verblijfsvergunning geeft. En dat je de mensen... Het gaat helemaal niet om zoveel mensen. Wat moet Nederland doen, volgens u? Nederland en de rest van de lidstaten van de Europese Unie moeten een deel van de oplossing zijn. En daarmee dus niet alleen geld leveren, maar ook mensen overnemen van Griekenland. We hebben het nu over pak een beet 120.000 mensen binnen de Griekse landsgrenzen. Als we die verdelen over de lidstaten van de Europese Unie, waar hebben we het over? Ja, waar hebben we het over? Hebben we het over een spoeddebat in de Tweede Kamer de komende weken? Gaat u daarvoor zorgen? Dat zou heel fijn zijn als we het zover krijgen. Maar dit is een probleem wat al sinds 2015 bestaat. Dus ik heb weinig illusies dat de politiek dit morgen op gaat lossen. Alhoewel ze zich dood zouden moeten schamen dat het vandaag de dag nog steeds en in deze situatie dat het hiertoe geleid heeft. We hebben het weer aangekaart en hopelijk gaat het alsnog snel gebeuren. In ieder geval dat debat. Dat hoop ik ook. Tineke Seelen, directeur Stichting Vluchteling. Ik zeg het goed. Niet Vluchtelingenwerk, want dat wordt vaak verward. Ja. Bedankt voor uw komst. Graag gedaan.